Hier in het bos met het koninghert en zijn lakij is Harry Haase. Soms als ze spul, meestal is het goed dat de fruskip, ja wist dat Koninghert En Harry Haase. Heden, Hitskes. Wat een mooie. Koninghert. Ja. Hier is jouw kastanjethee. Dank u wel, jongen. Wat? Johan nog geen kopje. Oh, nee. Tada. Een cadeautje van de molen. Zeg maar, omdat ik hun koning ben, hè? Wat ben ter tegenwies mij. Zo, nou. Een kopje. Nou, dan kan daar mooi jouw thee. Maar even het kopje eerst oorwaskje, Harry. Hè? Ja, de stof moet er even en uit. Hier en voorzichtig ermee, hè? Ja. Zo. Oh, ik ga eerst even de molen bedanken, hè? Stof. Hokkerstof. Ik zocht hier en daar geen stof. Joehoe, stofkeus, waar ben je? Oh nee, snotterage. Hoe kon dat nou? Dit is net Bartje. Nee. Och, die molen, dat ben ik van die aardige leven bisten, hè? Mijn mooie kopje. Hoe komt dit? Hè? Dit had Nou, de kaboutertjes die ja, per ongeluk vanzelfs. de kabouterkes. Hokkerkabouterkes. Hè? Kabouters spillebeen soms, hè? Maar die er net is. Nou ja, of hij mat in zijn paddenstoel zitten natuurlijk. Maar hier is er net, hè? Harry Haase. Oké. Ik heb het kopje vallen litten. Ja. Maar per ongeluk. Sorry. Ja. Sorry. Ja, sorry. Ja. Mijn heer, mijn kopje. Hielendal, nee, de Filistijn. Al je stikjes, mas nog zien. Kabouter Spillebeen. Ik voel die net echt de schuld, ja, hè? Mijn eer, mijn kopje. Dat snapt wel, hè? Ja, de wun, die vloepen er samen uit. Ja. Koninghert. Ik weet wat. Ja, ik ga nog wel ergens een tube liem lissen. Ik zal het kopje repareren. En weer heel, meidje. Werkelijk, Harry? Ja, want ik ben zo vlug als de wien en zo toek als een haze. Huppatee, weer is de liem. Nou, ik ben benijd. Eens even zien, waar is de liem? Hier, aha, daar is hij al. Maar wacht eens, de dop zit er altijd niet zo stief op. Ja, hij had hem zelfs weg vestliemen. Eerst even kracht opdwaan en sterker worden. Eens even zien. Oh, ja! Een banaan. Oh, dat is heel spierversterkend. En lekker vanzelfs. Ik weet het net, Jer, maar
Ja, ik geloof nooit dat Harry dat kopke meisje kent. Hè. Daarvoor is het feesten te... Nou, waar is het kopke bleun? Had Harry het kopke pakt? Nou, dan hie ik dat toch schoen. Oh, hoppatee. Wat een spierbal heb ik nou. Geweldig. Oh, nou kan ik de dap er zeker wel uitdraaien. Zo, tada. Huh? Waar is de tubeliem nou bleun? Huh? Hier? Nee. Oh, wacht. Rustig gewoon en nadenken. Met deze hoorn pakte ik de tubeliem en die lijkt je al, dus dan lijkt het daar. En toen pakte ik de banaan, dus dan moet er daar nog liggen. Ja. Ik denk dat de koning kaam is. En dat die de lien pakt had. En dat ik dat net vernaam ha. Dat is nuver. Waar kan dat kopke nou toch wezen, hè? Koning Hert. Hoe kan het dat jou de liem... kopke... Nee, wat? Waar is de liem? Nee, waar is het kopke, Harry? Maar ik had niet het hier. Nee. Maar- Wacht dus. Is het misschien soort de kabouter? Harry Hazen. Was toen nou alweer de schuld aan om de kaboutertjes, hè? Daar! Vaart de paddenstoel lijkt het kopje en de tubeliem. Het is weer makken. Het is heel... Mijn mooie kopke. Oh, Master Shannon, het is weer heel. De zuster echt heel niet meer van, hè? Een geweldige kabouterspillebeen. Oh, wat ben ik daar blij, mijn jongen. Mooi, hoor. Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je er nog volle meer Frieske filmpjes zien.